De Zweedse Alexandra en de Russische Elvira zijn in België om te studeren. Maar geen cursussen vandaag, wel een mooi staaltje van een goed bewaard authentiek grensdorpje. Goeiedag. Goedemorgen. Dag, wel gekomen. Dank u, dank u. Dat is Jan, Lucas. Onze gastgezin waren heel vriendelijke mensen. En ze hebben 4 kinderen. Ja, heel leuke jongens. We zullen nu Oud-Rekening laten zien. Hè? Ja. Lanaken is een kerk. Rekening is gefusioneerd met Lanaken. In Rusland alle huizen in een dorp zijn klein en gebouwd van hout. Maar hier alle gebouwen zijn zo schoon en zo gezellig. En je voel je als een in de film. Mystiek een beetje. Hier zijn we in de museumkerk van Oud-Reken. Ze wordt niet meer als kerk gebruikt, want in 1957 was deze kerk te klein. Maar die wordt wel gebruikt als tentoonstellingsruimte en ook als een ruimte om concerten te geven. Dat is het poortgebouw, daar kunnen we eens naartoe gaan. Hè. Daar is een café-restaurant daar. Oh, dat is miserabel. Dat is miserabel, dat is een typisch dessert van Reken, van Oud-Reken. Waarom mensen naar Oud-Reken zo komen? We zijn even naar het restaurant geweest en daar hebben we een heel lekker dessert geprobeerd. Ja. Miserabele. Echt fantastisch, dat moet je absoluut proberen. Ja, dat is een pasteibakkers, gewoon gemengd met een kremmelbeur. Bovenop die 2 lagen, dat is een biscuitdeeg en daar vermengd met een amandelsaus en bovenop is er bloemsuiker. Voilà, het kasteel van Reken. Heel vroeger was het gebouw eigenlijk de woonplaats van de graven van Reken. Het is gebouwd in 1595. Het gebouw is dan gebleven tot aan de Franse Revolutie, 1789. En dan is het dus in de handen van de Belgische staat gekomen. En zo is er bedelaarsgesticht gekomen en achteraf een psychiatrische inrichting. Wat er in Oud-Reken veranderd moet worden, ja... Eigenlijk zou er wel een beetje meer geld moeten zijn om het kasteel te herstellen en zo. Dat vind ik echt, want het is de moeite waard. Heel mooi. Zeg, hier zijn we uitgenodigd bij Distillerie Zende, waar ze dus nog Genever stookten. Oh, dus citroengenever, ja. En hier zijn we dan in de distillerie van Frans Zende de Vel. Dat was mijn overgrootvader. Die was gestart in 1891. Ze maakten eigenlijk van alles, triple sec, cognac, rum. Het Voske was de bekendste, de Oude Genever, 35 graden. Het Zwart Stoopje en de Oude Klare waren ook heel bekend. De oudere mensen van de streek zullen dat zeker nog weten. Kijk, in deze kasten, daar... staan eigenlijk alle smaken en geuren en kleuren om likeuren samen te stellen. De meeste zijn genummerd voor de geheimhouding. Ja, hier. Ja, trek goed, hè? Trek heel goed, hè? Wij blijven hier. Ja, wij blijven hier. Hier hebben we bijvoorbeeld 155. Ik zal eens even zien. Je kunt eens rieken ondertussen. Sterk, riek het sterk. Ja, het meeste. We hebben de destillerie gezien en dat was... De meest indrukwekkend, moet ik zeggen. Het was echt tof te zien. En we hebben zelfs ook een beetje geprobeerd. Ja, ik kan het zien. Ja. Oud-Reken. Het mooiste dorp van Vlaanderen. Dank je. Zo. Lekker. Ja? Exact. Wat we niet hadden verwacht, was zoveel dingen te zien eigenlijk. Want er zijn maar 120 huizen in Oud-Reken. En ze hebben al heel veel dingen te doen hier. Ja, ik bedoel, je moet eens zelf komen kijken. Het is gewoon prachtig. Wat kan ik zeggen? Kom naar Oud-Reken.